Goedemiddag, heren. Goeie. Goeie. We zijn van Omroep Friesland van het programma Heer. Dat wist niet. Ja. En de vraag is, wat hing er bij jou boven de bank? Oh, jezus, Mina, wat hangt er boven de bank? Dat is een heel leuk iets. Nou ja, kom verder. Oh, nou. Daar hangt mijn gevoel. Ook weer elke dag vol. Oh. Mijn kopzorgen. Al die drukte altijd in mijn hoofd, mijn ADHD. Zo voel ik mij. Oh, ja. Dus ja, dat is wat er bij mij boven de bank hangt. Dus ja, en dat is mijn dochter en ik. Juist. En hierboven hing je nog wat ringen? Ja, ik ben zelf met een beelge kapot. Mijn rug die is naar de kloten. En dan moest ik rekoefeningen doen. Maar mijn dochter gebruikt het vaker dan ik, want die vindt het hartstikke leuk. Hier in de kamer mooi rond te hangen. Maar zelf probeer ik dan mijn spieren wat op te rekken, maar het werkt allemaal niet. Maar dan kerst is net zo vol, of wel? Niet meer. Vroeger was ik constant aan het werk, maar tegenwoordig ben ik alleen maar aan veel medicatie, veel pijnlijden en veel afzien. Oh ja, hè? Ja, want even tuin opknappen of even aanpakken en ik ben gelijk het haasje en dan ben ik afstraft. Oh, ja. Het huishouden doen, volgende dag kijk ik weer niks, dan leg ik weer de hele dag op de Ja, bank. Dus ja. Maar dan heeft dan ADHD. Onder Dus, andere. maar dan moest dus wel de hele tijd, ja, die rustig worden dus. Nee, dat lukt niet, want het is altijd druk in het hoofd. Ja. Ja, alle dagen heel druk, hè? Ja. ADHD. En PTSS, dus ja. Oké. En de rug is naar de kloten. Ja. Zenuwpijn, de dubbele hernia, 15 keer geopereerd. Dus ja, op een duur best helemaal klaar. Maar ik ben al 24 jaar verder en ik zit nog met Ja, hè? dagelijks pinen. Dus. Maar is er een specifieke oorzaak dat het Nee, gebeurt of wil ik gewoon maximaal ontstaan? Eén zegt dat het van de trauma's komt van vroeger. De ander zei ik ben vroeger ergens vallen. De ander zei ik had een spreidbroekje moeten hebben bij de geboorte. Ik weet het niet meer. Ik heb zoveel verhalen gehoord. Wel, niet, wel. En wat binnen het dan voor trauma's? Ja, dat is allemaal uit het verleden. Misbruik en dat soort dingen. Dus ja, daar kan ik niet te ver op ingaan. Maar dat is uit mijn jeugd en nooit verwerkt. En vroeger had je gewoon nog geen tijd voor. Moest je altijd werken. En ja, dan kon je ziek thuis zitten en dan ga je nadenken. En dan komen alle ellende en alle bagger komt weer boven drijven. En dan kom je weer onder behandeling bij de dokter en de psychiatrie en alles. En dan gaan ze daar weer alles uitzoeken en alle oude wonden weer openhalen. Dus visuele cirkel was niet uitkost. Nee. Dus een begin zonder einde en een eind zonder begin. Ja. Dus ja, dat is het eigenlijk zo'n beetje. Ja. Dus een koe beter alweer. Veel beter. En mijn Satoshenko is goed, maar die dochter. Gelukkig wel. Die houdt me goed op mijn been. Als die er bij mij is, dan ben ik een wijs man. Gelukkig houdt die dochter me op mijn been. Dat is het mooiste van mijn leven. Gelukkig.